Hallo Parkstad, ik ben Erwin, ik ben in Gaia Zoo in Kerkrade en hier wordt gebruld voor de leeuw. Nou, we zijn gevraagd om voor de leeuwen te komen brullen. We hebben gehoord dat het niet zo heel erg goed gaat met de leeuw. En ja goed, dat is een actie waar we natuurlijk heel graag aan mee willen doen. Ja, en de leerlingen, hebben ze goed gebruld? Nou, ik vind dat ze heel goed gebruld hebben. Ja? Wat vonden jullie ervan? Leuk. Ja? Leuk. Het lampje besprong meteen op rood. Ja, dan heb je het goed gedaan. Hè? En snappen jullie nou ook waar jullie het voor doen, zeg maar? Ja. Ja? Want ja, 80% van de leeuwen zijn de afgelopen 10 jaar afgenomen. En daar doen we het voor de leeuwen. Nou, ik sta bij Lia Spitters van Stichting Spots. En ja, waarom Stichting Spots? Waarom is dat nodig? Dat is nodig omdat we, nou ik zal het heel breed trekken, we hebben 36 wilde katachtigen. En ze zijn bijna allemaal, worden ze bedreigd. En hoe komt het dan? Is dat door mensen die erop jagen? Of? Door allerlei oorzaken. Ja, de grote overkoepelende oorzaak is de mens inderdaad. Mens die ruimte in beslag neemt door wegen te leggen, door natuurreservaten, door steden te plannen op plekken waar wildparken zijn en daar veeboeren te vestigen. Nou, de leeuw die komt natuurlijk overal voor in ons landswapen, in veel gemeentewapens. Nou, heel veel bedrijven die hebben het in hun logo staan. En dat staat ergens voor. Maar die leeuw die is in de laatste 10 jaar, is er 80% van het aantal leeuwen is er niet meer. Is afgeschoten of is op andere manieren verdwenen. Zitten in dierentuinen, zitten in privéparken, is ja, gestroopt. Dus het is de katten, de andere katten gaan de tijger achterna. En dat is iets wat mensen van de tijger in het algemeen wel weten, maar juist van een leeuw bijvoorbeeld weten ze dat niet. En vandaar dat we deze acties voeren, om dat bekend te maken bij een breed publiek. Koning Leeuw wordt bedreigd en daarom vragen wij met z'n allen in Gaia Zoo aandacht voor de bescherming van de leeuw. Laat je stem horen! Kom deze zomer ook naar Gaia Zoo en brul voor de leeuw. Zet je filmpje bij Stichting Spots op de website en help mee. Wat er met deze actie gebeurt, we proberen natuurlijk het publiek aan te spreken, maar daar is de jeugd ook een heel belangrijk punt van. Vandaar dit type actie, waar ook de YouTube bij betrokken is. Mensen kunnen een filmpje maken, kunnen dat op YouTube plaatsen of op de site van Spots, het YouTube kanaal. En daarmee voor ieder filmpje wat er geplaatst wordt, geeft Gaia €1 aan de Stichting Spots. Die dat weer kan gebruiken om dat naar Afrika, naar stichtingen te doneren die daar echt bezig zijn met de leeuwen. Die daar echt mens en dier samen helpen om in dat land samen te leven. En, want ja, als je natuurlijk een leuk filmpje maakt, dan wil je dat aan je vrienden en vriendinnen laten zien. Dat wordt gedeeld dan, en ja, dat zien en die meer zeggen mensen. dan wil ik er ook een maken. Dus ik wil ook naar de dierentuin. En zo proberen we ja, een soort olievlekwerking te creëren. We moeten ze ook, als het goed is, nog in hun eigen omgeving moeten kunnen bekijken. Van een gepaste afstand. Ja. Dat is eigenlijk onze bedoeling. Ja, Parkstad, dat was hem dan weer. Erwin in de Gaia Zoo in Kerkrade. En ik ga ook mijn filmpje uploaden. Ik ga mijn beste brul geven. Daar komt ie hoor. Tot de volgende week.